Ja, eerbetoon aan Johanna Faber. Zeer terecht, dacht ik. Dan gaan we de keuring weer oppakken, heren ringmeesters. Rubriek 7, aangeboden door Al Raco. Leden van de Hengstenkeurcommissie komen er weer bij. Al Raco, voor een ieder die van A tot Z ontzorgd wil worden bij het leveren en monteren van aluminium of kunststoframen, deuren, schuifpuien en gevels. Voor zowel nieuwbouw als renovatie. Al Raco. Eerste hengst is binnen, jury komt eraan. Martsen 5-2-1, sportelite AA, 12 jaar, gefokt bij Starking, Spannum. Bezit van de familie Age Okkema, Siegerswoude. Zoon van Dries 421, een stermerrie van Abe 346, dan een stermerrie van Nikle 309. Hengst komt uit stam 94, lichte toerdressuur, ZZ-mennen, limietklasse tuigen. Martsen, een van de 6 hengsten die in de 21e dekbrevet in ontvangst mocht nemen. Heeft zijn status als KFPS stamboekhengst verdiend dankzij het verkort onderzoek. Als succesvol sporthengst kon hij deze route bewandelen. Martsen 521 met Harmina Holwerda, lichte toerdressuur gehaald, ZZ-mennen dus. Voordat hij stamboekhengst werd haalde hij 80 punten in zijn IBOP. Stap, vlijtig, een afdruk, takt in draf. Krachtig, makkelijk schakelde galop. 12-jarige Martsen komt uit de relatief kleine stam 94. Heeft een benedengemiddelde verwantschappercentage, 17,1%. En dit in combinatie met zijn fraaie rastype en uitstekende karakter beschikt Martsen over het complete pakket aan gewenste eigenschappen. Veulens bleken edele hoofden te hebben, verticaal gestelde halzen met veel ras. Veulens stapte ruim en krachtig in draf, ruimte en een voldoende krachtig achterbeengebruik. En met souplesse en opwaartse lichaamshouding. Gestationeerd bij stal de Mersken Siegerswoude, Martsen 521. 12 jaar. Sportelite AA, 12 jaar, Martsen 521.
Rubriek aangeboden door Al Raco. Hengst hebben we vandaag onder het zadel al gezien, nu in de lange lijnen. Jeroen 535, Sport Elite. 13 jaar, gefokt door mevrouw Ake Paul Grijpskerk. Mark-Peter Spaan, Ikje Bron, de eigenaren. Jeroen is een zoon van Anders 451, uit de stermerrie van Volker 353. Dan een sterpreferente merrie van Lammert 260. Grand Prix Dressuur. Jeroen werd via het verkort onderzoek goedgekeurd op basis van zijn uitzonderlijke sportresultaten. Scores van de 70% in de Grand Prix Special, nationaal en internationaal. 2022 Europees Zware Tour kampioenschap gewonnen. Werd vierde in de wereldbeker in Brno, vijfde in de Grand Prix Special van Saint-Maurice. Vorig jaar meerdere malen Grand Prix nationaal gewonnen. Eind december nog derde tijdens de Grand Prix van het internationaal indoor concours Piek Groningen. Jeroen heeft met vader Anders, eerste Friese paard in de geschiedenis die zich kwalificeerde voor de wereldkampioenschappen van Kaan 2014. Grootvader Adel was de eerste Friese stamboekhengst ooit die het niveau Grand Prix haalde. En zelfs internationaal de Grand Prix Special wist te winnen. En daarmee is Jeroen dus de derde generatie Grand Prix hengsten. En een waarachtige sporthengst met een verwantschap van 16,95. Beschikbaar bij de familie Baron Spaan te Niebert, de hengst Jeroen 535. Goedgekeurd in het najaar van 2023, kerstvers Jeroen 535. Rubriek aangeboden door Al Raco. Ze keren terug bij de hengsten. Dames en heren, deze hengsten worden niet geplaatst.
Ze hebben zich prachtig laten zien aan de lange lijnen. Gaan ze op catalogus-volgorde opstellen. Namens het Jong KFPS Hielkje Terpstra bij de prijzentrekking. Nanning Lemstra namens Alraco. U kijkt naar Martsen 521 en Jeroen 535. We willen trouwens even de fokkers in het zonnetje zetten van Jeroen. De eigenaren die zijn er wel. Fokkers helaas niet meer. Peter Spaan, Mark Peter Spaan, Ikje Bron en misschien dat Jan Brent er ook bij komt. Want deze hengst is pas ingeschreven in 2023 en vandaar dat we de fokkers daarbij willen huldigen. Sabine, ga je aan. Ja, dankjewel Bert. 2 sportelite hengsten die zich volop hebben bewezen. Martsen 521 is een hengst die uitblinkt in rasuitstraling en ook een heel goed karakter combineert daarbij. Hij behaalt het hoogste in de sport, maar een kind kan hem rijden. We hebben Ela erop zien schitteren. Dus ras en karakter. En dan, ja, u mag even applaudisseren natuurlijk. En dan Jeroen, 535. Ja, wat een groot ambassadeur. Zowel Jeroen als Peter voor ons Friese paard op de internationale concoursvelden. Heel mooi dat hij hier aanwezig is en heel erg bedankt voor je ambassadeurschap. Jeroen 535. Gefokt bij mevrouw Ake Paul Grijpskerk. Maar de eigenaren Mark Peter Spaan, Ikje Baron worden hier in het zonnetje gezet met bloemen. Hengst dus net als in de voorgaande rubriek in 2023 ingeschreven in het stamboek. Dat is een rubriek op zich, hengsten niet geplaatst, gaan dus ook niet naar de kampioenskeuring. Maar dat is een prachtige presentatie van deze beide hengsten, Martsen en Jeroen. Die ware ambassadeurs zijn voor ons stamboek. En ik hoop dan ook als ze zodanig aan de lange lijn er nog een keer voorbij komen, dat u die support wilt geven die ze toekomt. Nou, mooie momenten, hulde daar. Age krijgt ook bloemen in handen. Alraco, sponsor van deze bijzondere rubriek. Martsen 521, Jeroen 535. Gaat nog één ereronde lopen. Met mooie muziek van de firma Koopmans, geluid en natuurlijk uw enthousiasme. Geweldig publiek, ook vandaag weer hier in Leeuwarden in het WTC Expo. Mensen, kom op! Martsen 5, 2, 1. Jeroen 5, 3, 5. En moedig ze nog een keer aan. Ja, mooi. Martsen gaat de baan verlaten. Jeroen ook. Age. Dames en heren, nog één keer. Jeroen 535. Top.